En dan. Nu komt de hel. Hoi en super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Het is vandaag zondag 2 juli en ik ben echt super moe. Ik had echt een hele drukke week. Dinsdag had ik hele leuke opnames voor Junior Songfestival. Echt mega lachen. Dat gaan jullie binnenkort zien. Dat gaan jullie helemaal leuk vinden, weet ik zeker. Woensdag en donderdag was ik naar België. Dat was echt heel gezellig met Just Like Me. 2 dagen, een nachtje. Optredens daar. Echt lachen. Helemaal top. En zaterdag, gisteren, had ik echt een hele leuke filmpremière. Dat zet ik op mijn Instagram, dus kijk er even naar. Echt heel leuk. En vandaag had ik een tof optreden in Os. Met mijn dansresjes. En het was echt te gek. Er waren 6000 mensen. Helemaal uitverkocht. Het was heel leuk. Het was echt super mooi weer ineens. Terwijl het echt de hele tijd slecht was. En ineens geen zon, was het warm. Ik had echt een hele drukke week. Daarom is het me dus niet gelukt om een video op te nemen. Het leek me dus wel leuk om even wat te plaatsen voor jullie. Dat jullie toch iets hebben om naar te kijken. Ik kom dus echt net terug van mijn optreden. En ik heb mijn haar even snel vastgedaan. Het ziet er niet uit. Dit is trouwens mijn bandje van vandaag. Wat ik wel kan doen. Jullie laten zien wat ik altijd in mijn koffertje heb als ik optreden heb. Dit is echt een keihard lezing. Ja hoor. Even lekker in vlogstijl. Ik zat dus al op de grond om hem uit te pakken. Ik heb altijd een koffer mee. Terwijl ik me altijd thuis omkleed en mijn make-up thuis doe. Ik zal even laten zien wat er allemaal in zit. Het heeft dus 2 vakjes. Dit is zeg maar het grote vak. Dit heb ik vandaag gekregen van een super lieve fan, Lisanne. Zij is ook van het account Promotie Femke Meijnes. Zo lief. Spiegeltje mee. Hoi. Je weet nooit in wat voor kleedkamer je terechtkomt. Soms zijn er ook geen spiegels of zo. Dus dan is dit altijd super chill. Oh my god, dat is hier vies. Oh, dat is echt heel erg. Kan ik gewoon altijd bijpoederen en zo. Mijn handtekeningkaarten. Ze zijn bijna op. Dit zijn de laatste nog. Dus we gaan nieuwe maken. Dit is mijn handtekeningkaart. Hier zet ik altijd mijn handtekening. Nou, dat is toch beautiful. Dus dat zit er ook in. Als laatste in het grote vak mijn in-ears. Dopjes die ik in mijn oren heb. Dat zijn deze. Dit heb ik in mijn oren. Dit dingetje. Het zijn helemaal van glitter en alles. Echt, kijk hoe mooi. En dan hoor ik alleen mezelf en dan hoor ik niet het publiek als die meeklappen of meezingen of wat dan ook. Dus dan raak ik niet uit mijn concentratie. En als ik dan ga kletsen of zo tegen het publiek, dan doe ik ze uit zodat ik wel het publiek hoor. Ik zit dan in dit vette leuke doosje. Dan dit vak. Daar stop ik altijd mijn cadeautjes in die ik krijg van fans. Vandaag heb ik super leuke dingetjes gekregen. Het meisje had zelf een sjaaltje gemaakt. I love you staat erop. Dat is toch super leuk. Ik bewaar alles. Alles wat ik krijg gaat in een grote bak. En dat bewaar ik gewoon allemaal. Ik vind het schattig. Oh. Ik krijg ook heel veel briefjes. Maar die ga ik natuurlijk niet lezen. Want ik weet niet wat erin staat. Of deze tekening gekregen. Lief hè? Ja, vind ik wel. Briefjes. En die ga ik lekker zelf lezen. Dus die leg ik hier neer. Nu komt het hoor. Nu denken jullie vast, wat is het allemaal georganiseerd en netjes in die koffer. Nu komt de hel. Mijn haar is echt een drama. Sorry. Hier zit ook geen logica in of zo. Stift, die heb ik altijd bij me voor de handtekeningen. Ik doe mijn make-up thuis en dan gooi ik gewoon alles wat ik heb gebruikt hierin. Zodat ik daar ergens bij kan poederen. Beauty blender, make-up tasje. Ja, dus dat is het eigenlijk. Dat was het allemaal. Wat er in mijn koffer zit.
Neem vooral even een kijkje op mijn Facebook, Instagram, Twitter en zo. En ik heb een vernieuwde website trouwens. Dus daar kan je ook even op kijken. Femkemijnes.nl. Even schaamteloze reclame voor mezelf. Doe natuurlijk even een duimpje omhoog. Abonneer even. En als je leuke ideetjes hebt voor video's die je heel graag wil zien, zet het even in de comments. Want ik lees alles wat jullie in de comments zetten. En dan zie ik jullie volgende week terug. Bij echt een hele leuke video. Dat ga je tof vinden. Daar ben ik heel lang mee bezig geweest. En volgende week komt die eindelijk online. Dus kijken. Doei doei.